Ik ben een man van de kringen, ja. Ja? Een paashuizen. Een paashaal. Heb je er belang bij? Wat is het eigenlijk? Dat ben volhoend voor Lietse Been op achterbank van de auto. Oh, oké. Dus daar ben je voor. Aha. En wat slieten maar de paashazen? Nou, ze hingen er al een tijdje. Ik weet Oh. net, ik denk dat ze hingen gebloven. Ja? Maar als je er nou weer gaat, we maar naar huis op. Ja. Dan maakt er gewoon een feestje van gehoord. Ja? Ja, ja. Ja, je hebt goed zin? We hebben mooi waar. Ik ga altijd goed zijn. Oké. Ik heb altijd goed zijn. Dus ongeacht de handel, joh, heeft sowieso een goed zin. Maakt het mij niks uit. Wij staan hier op Zomermarkt. Hè. De Zomermarkt is een kofferbakverkoop. Meesten komen hier met de auto, stappen hun auto van tevoren vol, pakken het hier weer uit, zetten het op een kleedje of op een tafel en proberen het te verkopen hier op de markt. Ja, en je werk je dus ik maar een protomees maaien en beheining? Ja, er binnen nou treien die aan het werk binnen. 2 staan bij de koffie, 1 staat bij de kassa en ja, het vinden ze gewoon heel gezellig om dat te doen. Goeiedag even. Ja, maar het hier even in de pronk. Ja. Ja. Goeie. Goeie. Dus en dood is de kaartverkoop? Ja, Wat? gaat goed. Mooi. Maar je stiet bijvoorbeeld dan liefde opa oorkonde. Ja. Maar ja, dat heeft je misschien kregen van, Nee, van een nee, paar maar dan keer. heeft het echt net fout niet. Oh, Zo'n oké. open ben ik wel. Oh, oké. Nee, Oké. nee, echt niet. Nee. Nee, klaar. Nee. Ze zijn er nog net, maar ze komen direct al iets bij hem dan. Ja? Ja, ze zullen even langskomen. Oh, zo. Er staat zo een knuffeltje uit ziek in, hoor. Oh ja. Ze behoorlijk het vel over de heen loeken. Alleen maar door dan. Zal ik ze deze even verkepen? Ja, moeten we ze weer heren. Zo hé. Het is een wild meer. Ja. Nou, dan ben je blij dat je circuit binnen staat. Ik woon er. Ja. Hoe draai ik hem maar aan, maar de hele dag als het nog is. Jo, ik maar een hippe Ben ik in beeld? apparaat. Ja, Zo hé. mooi hè? Ja. Ik zei, als het dan toch maar, dan doen we het maar goed. Ja, hè? in stijl. Ja, tuurlijk. Wist je wat een handelsmandje? Nou ja, ik doe eigenlijk wel, maar ja, meestal wordt nooit het meeste jaar nog. Nee. Nee. Het is net dat het nog zoiets van Vetpot. vetpad, nee. Ik denk misschien, ik wil daar ik van. Ja, dat dacht ik wel. Ik Ja. denk deze man met drie. Ja, dat zie ik wel in de gaten. Maar dat is nog net zo. Nee. Nee. Maar en waarom stiest hij dan wel? Ja, gewoon voor de gezelligheid. Ja? Dat zeg je ooit, ik word altijd een gezellige man wie. Ja, maar jij hebt Je komt net van niks hier. Nee, maar jij hebt niet boven alles uit. Ja, nou best. Ja, dat is mooi. Dat ja. is mooi. Ja, meesten vinden alles te jong. Toen aan dit bijvoorbeeld, ik zeg maar wat. Ja? Van, nou, ik neem een voorbeeld. Ja, pakken we maar wat uit. Ik pak er wat uit. Nou, dit. Ja. Dan komen ze erin, Ja? dan zeggen ze, is dit tegelaar? Nou, en dan hebben ze al aan de achterkant jongen, maar daar hebben we het even net over. Nee. Dan zeg je van, is dit tegelaar? Ja, dan is het tegelaar. Nou, en dan is het tegelaar. Ja. En dan hebben ze er helemaal niks meer mee. Oh. Dat is wel apart, of nee? Ja. Denk zo dat we het handel en dan wordt het niks. Nee, nou precies. Zo, hier komt handel, joh. Ja. Vindt u dat te duur? Maar ik ga ook van de andere, maar ik heb gewoon een prijs gedaan hoor. Nee, dat is super. Dat is nooit blaas ik hem voor u. Hoor. Ja. En achter op de fiets, Ja, en achter op de fiets. Ja, dat moet maar brengen. Ik weet niet, waar moet u heen? Nee, jongens, goed joh. Achter op de fiets. Kan er nog een korting van Dolfinarium bij krijgen? Zo moet het. Ja, Maar ja, ja. het is nog net een goed voorbeeld, maar ja, dat heb ik nog krijgen uitloon. Ja, maar ondertussen heeft het hebben op me naar die stoel, dus in een dikke Mercedes. Ja, ik wist hem. Ik wist dat het komen zo. Ik had al jaren verwacht. Ja. Ja, ik had dat al jaren verwacht. Maar ja, dat is, ja, dat weet zelf wel. Vroeger wie, ja, dit was een hele dikke Mercedes. Met die, ja, komt uit 2000 zonnen, dus ja, dat is. Straks werd bij YouTube het, hè. Ja, nou. Ja, dat ken je zo, hè. Ja, Maar dat, dat wist, verhakken moet je hem. ja, dat klopt. Ja, dat wist je net. Nee, je weet het net. Maar hij is mooi spul in de handel. Nee. Succes naar je, jongen. Ja,